Ja, mijn tijd, mijn oom die sloeg mijn tante. Maar zo wou ik niet zijn, was gedoemd om te falen als mijn moeder en mijn vader. Mijn vader zat in Chilla, met hem kon ik niet praten. Mijn moeder dronk een glaasje, en niet van die water. Ik son, what's going on people? If you don't know by now, I go by the name Firebar and I'm back with another reaction video, man. Yo, as you can see by the title, man, we got Boef. I don't even know how to pronounce his name right. This one here is called Sofiane and I do have the English translation, man. Yo, I can't remember who was telling me, but someone was telling me like this guy is the definition of come from nothing to something, man. Like, he's gone through so much stuff at a young age, fam. So before we get into this one, don't forget to like, comment, subscribe, and without further ado, let's get it. Oh shit, here we go again. Sofiane. Damn, the first couple lines are, they're mad still. Real pain, real buzz. Luister. Tuurlijk zie jij de shine, maar nooit zag jij de pijn. Zonder ouders, ik was klein, ongeveer een jaar of nine. Wanneer er iets verdwijnt, sla je dat op in je mind. En mijn oom die sloeg mijn tante, maar zo wou ik niet zijn. Was gedoemd om te falen als mijn moeder en mijn vader. Mijn vader zat in Chilla, met hem kon ik niet praten. Mijn moeder dronk een glaasje, en niet van die water. Ik zag haar als een leeuwin, maar zij leefde met de kater en ik weet... Damn fam, let me read out some of these lyrics, man. Damn, of course you see me shine, but you never see the pain. Without parents, I was young, about 9 years old. When something disappears, you save it in your mind. And my uncle used to hit my aunt, but I didn't want to be like that. I was doomed to fail, just like my mother and my father. Like my mother and my father, hey. Father was in jail, I couldn't talk to him. My mother would drink glass, and that wasn't water. I saw her as a lioness, but she lived with a hangover. Damn. That's some real trauma, fam. And it's so dope that this guy has turned it into like such a positive and flipped it. Like, that's dope, fam. But yeah, let's continue, man. Te maken is wat ik zei in mijn kamer. Kwam ik door je deur, was het niet om te beramen. Ik hoef me niet te schamen voor de dingen die ik deed. Want al heb je lege maag en is het honger, dan dat spreekt maar goed. Jaar of 10, en ik wou mijn vader zien. Ik had zoveel vragen, vriend, die ik aan me klagen liet. Zocht een uitweg met muziek, ik ben rijk in een publiek. En nu steel ik al die shows, maar ik was altijd al een dief. Waar is mama, waar is papa, waarom ben ik in mijn eentje? Waarom is hij rijk en waarom heb ik niks te eten? Ik zat in mijn kamer, weet nog hoe ik heb gebeden. Hopelijk word ik diegene, maar ik heb het in mijn genen. Waarom blik? Damn, son. Yo. Mad. And I swear I gotta make it, is what I said in my room. If you came to my room, it wasn't to the vice. I don't have to be ashamed of things that I've done, because even if you're hungry. Alright, when I was 10, I wanted to see my dad. I had so many questions that let me upset. Looked a way out in music, reached a public, and now I'm stealing all these shows. But I was always a thief. Where's mommy? Where's daddy? Why am I so alone? Why is that guy rich? But I got nothing to eat. I sat in my room. I knew very well how I had to, how I used to pray. Hopefully I'll be one. But I've got it in my genes. Crazy. Crazy, fam. This one's real bars, fam. Like, you know he's not capping. You know some man will spit certain bars and you're not really feeling it. Even though it's in Dutch, man's feeling it, fam. You get me? But yeah, man, let's run it. Met justitie had gezocht in de vellen. Als ze me stopten in cellen, was niemand om me te helpen. In die tijd was er geen hoop, het was struggelen en vechten. Elke ochtend werd ik wakker en begon weer hetzelfde. Ha? Inmiddels 14, moet zorgen voor mijn eigen zaak. Maar ga je niet meer skeer zien, dan moet ik over lijken gaan. Ruzie met je vrouwtje, dat moet zeker over lijken gaan. Als zij tegen je uit was, snap ik niet dat jij nog blijft bij haar. Ik werk niet voor een baas, ik word de eigenaar. Soms deed ik fucked up, en voelt ik mijn eigenaar. Ik ben op 5 is klaar, al moet ik naar Bayes gaan. Zien ze mij voor gaaiers aan, is dat de loose mij zien? Jaar of 15, mootje liet de pijp zien. Hij zei me als je scheerde, dan ga je mama blij zien. Hoe meer ik ook riskeerde, hoe meer kon ik er pijn zien. Money maakt je blind, ik ging verder in die crime scenes. Ik werd 16, belanden in detentie. Overval je geen gesprek, vriend, werd verdacht van 16. Ik kwam in mijn cel, en ik dacht ik zijn weer 16. Rappen op de groep, jongens zeiden jij bent heavy. Jaar of 17, ik dacht alleen aan stelen, vriend. Reed een Vespa in mijn hoofd, had ik al eens verdiend. Was met een bitch in die tijd, maar ze meende niet. Omdat ik zonder peper liep, maar heel wat dat moest zo zijn.
Een jaar was 18 en weer was ik verdacht vriend. De officier gaf advies en rechter gaf me straf vriend. Ik moest met Koevoet even op vakantie. Ik ben zo weer thuis maar zo verliep het plan niet. Nee, slecht nieuws voor de vrouw die mij had opgevoed. Want zij kreeg kanker en moest daarvoor naar onderzoek. Ik zat tussen muren maar ik wist het toen al donders goed. Als ik haar ooit nog levend zag ik hopen op een wondermoes. I heard kanker and I know he wasn't using it as in like, you get me, to be disrespectful, fam. So she had to undergo tests. And that raised me. And I'm sure he was raised by his auntie, no? Or something like that. And it says, bad news for the woman who raised me because she got cancer and I had to undergo tests. I was trapped between the walls, but I already knew, well, if I wanted to see her alive again, it would have to be a miracle. Mad. Crazy. Wat gebeurde met een hele hoop gezeik? Kreeg ik 5 dagen verlof, wat ik herinner van die tijd. Dat zij lag op de sterfbed, kaperend van de pijn. En ze keek me huilend aan, beloofd me dat je iets bereikt. Dus terug naar de bias met beloften op zak. Ook wat hash in mijn buik, wat als dat bolletje klapt. Wat ik toen nog niet besefte dat die teksten van goud had. Ja, bro is altijd dood, net als Kenny in Southpark. Ze willen naar me trekken, ik heb God als mijn houtvast. Luisteren toe, pak en de schreeuwen hier oud. Hey, that bar is fire, fam. Man said your flow is always dead, just like Kenny in Southpark. If you know, fam, Kenny is always dying every episode, fam. I think there's like one episode where Kenny don't die, but that bar is fire still. Ik had geen ouders om te zeggen wat fout was. Nu breng ik vuur voor elke dag dat het koud was. Het is best wel knap als je het maakt en niet breekt. Riva zei me altijd wat je rap, dat maken we mee. Vrees die zei me als je rap, broer, dan maak je om mee. Bij mijn allereerste sessie zat ik zwaar in de kweek. Maar als ik niet zou rappen was dat zwaar aan mijn steek. Ik zei ooit word ik de beste en ik ben aardig op dreef. Praten over mij, maar zelf maak je niet mee. Ik neem een pof van mijn assie en ik naam mijn race. Ratatata. Real rap, no cap. Mad, fam. That was an absolute banger, fam. I'm gonna have to give this one like a 9 out of 10, fam. No cap. Like the context of the song and how he just made it sound so lit, like. Man has to give it a 9 out of 10 straight off the bat, fam. No cap. Man went to jail at a young age, like 16. Man was in a jail cell. All of that, fam. Losing his parents. Losing his auntie. The person that raised him. Like, it's crazy, fam. How sometimes you don't even think to yourself, like, how fortunate you are. Because I still got my mum and my dad. Literally, so it's like, sometimes you don't think how fortunate you are, man. But damn, son, if you enjoyed that reaction, man, don't forget to like, comment, subscribe, all that gang stuff. It's been your boy Fiber, and I'm out. Peace. Do your dance and go ham. Turn a hater to a fan. Grab your hips and wave your hand. Damn. Do your dance and go ham. Turn a hater to a fan. Grab your hips and wave your hand.